Turkije, joh, daar zeg je me kaas. Geluk in Turk, ik hop uit vind. Meer geluk in Turk, dat heb je ja waar. Gewoon een douder bind, sloerig en me. Goed en gezond, vanwege het te grof, trekt een cirkel zich rond. Van jongelen en alle grond, komt al het leven. Wat er los is, want ik gooi hele dore dingen ding. Heeft Jens een ander? Hij heeft het toch niet houden of zo, hè? Anders dan kijk ik even bij je macht erin. Jij hebt een ander. Ik, Nee. Ik heb Ik ben daar niet achterkomen dat. Ik film me in mijn bed als. Ja, negen Jens of zo. Hij is meest iets onmuurig leef. Toch. Ik bedoel, wat ik bijvoorbeeld met Eva heb, heb ik met hem niet. Ja, zou ik toch denk. Zo beste vriendin. Misschien ding ook. Ik moet even een boek. Fenne kent al mijn oorig klooster, waar je. Nou, nu maar even. Maar. Wat naar voor je. Wat? Nou, dat monkey zo direct na het trouwen al niet meer. Misschien moet ze in therapie. Ja, dat schijnt helemaal niet zo erg meer te zijn. Leefde lukt zich niet aan praten. Een echte liefde lukt zich niet voortbrengen. Het is toch wat met die wildspiekers. Hoezo? Ik bedoel, arme Jens en met die adoptie en zo. Oh, Monkey. Hennig aan. Fenna was van de ruk en de stutjes. En niet van de boeks en van de korte hoor. Ja, morgen is veranderd. Mag Eva ook geen ding. Houd alsjeblieft ver, hoe? Natuurlijk, wecht. Je hebt er nog geen beslissing aan. Ik hou echt van Jens. Het is verschrikkelijk dat ik hem zo'n pijn doe. Waarom moet toch hij het zo moeilijk met me? Je bent een wildspieker. Wat makkelijk. Als het moeilijk kan. Ben je nog helder op pa? Weet je wat het is, Monk?
Als hij nog leeft had, had ik hem toezoeken. Meen je dat? Ja. Om hem later weer in mijn arm te nemen. Ja, zo is het niet. Hij zit op bom en ik moet hier met z'n te rennen. Zo is het, niet Haas? Ik zie haar overal lopen. Vreemd of niet? Ik zag Hendrik ook al overal lopen. Ja, dan heet mooi voor het gat voor. Ik heb vlug al aan mijn vlinders in mijn boek. Toen komt ze naar Zetke bij mijn man. M.G. Jens, M.G. Eva. Aans heeft het tijd. Behalve het vleun van. Sarah. Wat fijn. Ja, ook voor Noah. En komen jullie dan in het najaar hier langs? Ja, ik weet het. Bellen naar het buitenland is duur. Dag. Goed gaan. Sarah Pinto. Zo, dat ging oude schilderien. Nou, nu ben ik toe aan borrel. Kom op, monkey. Ma, en gaan. Alvie, Jana staat erop dat we in haar huis gaan wonen. Je hebt veel minder onderhoud. Het is comfortabel. Heb je die vijver gezien? Dit is mijn geboortegrond. Dat wil ik niet zomaar kwijt. Nou, je hebt het al eens verpatst in een spelletje poker. Ja, toen was ik dronken. Nou, dan voer ik je weer dronken. Ik heb het gehad met de boerderij. Ik heb het servicecentrum. Ik ben druk. Ik wil een gewoon huis. Ik hoor alleen maar ik. Mag ik ook een keer? En de kinderen dan? Die zijn gewoon verknocht aan deze oude grond. Hé, hey, stel dat je luistervinken. Doe me gewoon voor je, pa. De andere hoes is toch veel mooier? En ook veel dichter bij het dorp. Daar kan ik lekker voetballen met andere jongens. Woont Kevin nog in de straat van Janna? Ja, op morgen. De Kevin met de blauwe ogen? Kom, ik ga vast de kop pakken. En dan weet ik wel zeker dat Fenna op de boerderie gaat passen. Oh, niet Fenna. Nou, dat kom je wel eens passen, joh. Oh. Opgelost. Fenna, kan je dan meteen morgen hier de boel overnemen? Kan je ook een beetje wennen? Ja, dat gaat wel heel rap. Het leven gaat rap. Ik moet allemaal dingen regelen voor Janna. Alweer moet de verbouwing doen bij Eva, toch? Ik denk toch niet dat je als vrouw alleen de boerderie kunt runnen? Heeft hij hier dan geen één keel meer nodig? Nou, voorlopig niet. En naar de heer des huizes wordt niet meer geluisterd? Keel, genul. Bredero. Oh. Ja. Ja, ik zal het hier zien. Sterkte. Ja, ze hebben Elvis nog een eind geholpen. De dokter was erbij en ze alle leuven aan de bie. Is een half uur geleden overleden. God, God. Dat arme Kjelke. Hij is zo jong nog. De mens, kun je meekomen? Het is al laat en die drinkhebbers moeten nog klaar worden. De hekken staat inmiddels. Ik kom dus zo verder. Hoi, Wes. Zo, daar ben ik weer. Wat een vergadering. Ik ben kapot. En vergeet nog een bedke. Ah, nee, mans, oude Wernink. Hij noemt niet even kunnen afwasken. Ik heb de hele dag zo hard gewerkt. Wat dacht je, dat lokkelijk het hele huis onder wie ging door? Maria Oldewering, dit is een subsidieaanvraag. Dit moet morgen binnen zijn. He, ik doe hier de hele coördinatie van bouw. He, ik ben ook druk west. Viola heeft bingworp en nog Geert knijpt een hele dag lopen de jengel. Nou. Ik doe het niet. Oh nee? Ik doe het toch niet. We
die kon altijd wel onmeulig met hem lachen. Ja. Ja, dat kon je. Jullie bent beste, kamerad. Jullie beste. Maar laat ons even met ons veren. Ik loop maar even met. Wie bent er best? Elvis. Graceland. Jan der Biemen, ben. Weet hij nog? Weet hij nog wie ben? Vroeger? Maar de buur. Die zaten nog gewoon met hoor. Met hoe blote haan in het gerei, in het asbestpad, troep, rotzooi. Het was spelgoed voor u. Wat wisten wie ervan? Ik heb u nog met mijn grote haas gedaan. Ik heb u nog wel zo gezegd, niks met de blote haan. Ik heb u... Maar op zo'n klein jongetje kan dat niet zo erg worden, denk ik. Toch, Pupke? Op zo'n klein jong kun je toch niet erg worden? Zonnetje gaat van ons scheiden. Avondrood kleurt weer het veld. Zoete rust mogen wij beiden. Nog door geen zorgen gekweld. Hoort gij hoe het klokje met lieflijke klank ons weer naar huis roept tot bij en tot dank? Luid nu ook klokje, luid voort. Slapen wij straks ongestoord. Arme Janna. Gek, hè, dat zo'n leuke vrouw verder helemaal niemand heeft. Ik zie ons daar zo zitten. Mm. Het is ook zo'n prachtige tuin. Veel mooier dan onze weilanden. Waarom zo'n haast? Ik wil er best over nadenken. Maar niet nu. Het is ook heel dicht bij de buurt, super, en bij school. Wat is dat? Maar. Patrice. Gerrit en Annette gaan volgend jaar dan naar de brugklas. En ik wil helemaal niks meer met die school te maken hebben. Ik heb hele eigen plannen. Oh,
laten we het doen. Hmm. Precies. Verhuizen. Veas ben dus. Het moet wel zijn dat Alwie de boel behoorlijk heeft laten verslaten. Dus allemaal old spul, vind ik. Nou, niet allemaal. En het vult groot. Het vult heel groot. Met Minnie wil spieken. Ja. Goed, kom erop. Ja, wel bel doet toch halver dan? Ik moet even naar het graf van Hendrik. Ik moet wat aan de kaart maken. Oh, dan ga ik met. Nee, ik moet Hendrik alleen nog spreken. Elvis nog maar een zus. Dat geloof ik niet. Dat weet ik zeker. Elvis zit in mijn hoofd. En zeker in dat van jou. Van die kerel. Kom jij nooit meer los. Ik ben bang dat ik op een dag niet meer weet hoe of we lachen. Of hoe zien de haan eruit zijn. Misschien wel rare dingen dan. Ik ben toch wel echt, hè? Geen een engel of zo. Hendrik, mijn lief. Je had me toch wel gewoon kunnen vertellen. Morgen, Minnie. Groot onderhoud? Ja, ik wil het graf van mijn moeder kaart maken.
Ja, Harry. Doodgeboren in een rotoorlog. Doodzwengeld schaamte. Nou, ga me vast vertellen in het café. Het spoort me weer een bultwerk. Voetbalteam zal wel helemaal op, maar niet allemaal in een tuin boksen om dingen in elkaar te zetten. Jens, alsjeblieft. Je ging hoe veilig alleen maar met seks, of niet? Hè? Het is nogal wonder wat ik er met mijn kapotte rug nog van kloor maak in Bergen. Maar nee, alleen Eva van hoe. Eva is nog jong. Eva is nog soepel. Jens, Eva en ik ben helemaal niet... Een vrouw zoals Eva. Oh god, ook dat nog. Ik had het kunnen weten. Ik ben dom. Lieke. Ik ben oud. En lelijk. Nicht waar. Ik hou ook van nu, Jens. Wie? Geld. Daar ging het toe allemaal om. Mijn geld. Het ging om mijn hoes, mijn stal, mijn paarden, mijn manege. God, wat ik nu de route al meer naar bij de benen laat nemen. Sorry Jens. Ik wil nog niet bedriegen. Het is me overkom. Het is me overkom. Ik trouwt er meteen en het duurt maar even of je ligt met een wichterreppel. Het is me overkom. Nee, Eva en ik zitten elkaar voorlopig niet. Ik moet nadenken. Nou, ik en niet. Donder op. Jens, het spiekt me allemaal zo. Hier. Denk eraan dat er elke ochtend die medicijn nodig heeft. Tegen de bronchitis. En het lokt er niet achter komen dat je stal bij Mini. Omdat je zo nodig weer bij Eva op de proemen moet kroepen. Maar dan haal ik hem direct op. Nou jongen, hé. Hey. Papa zit toen weer over 3 dagen. De verovering. Hé, hey. Ben je er ook in de trap? Ik heb groot nieuws voor u. Hé, hey. Dat duurt me een jaar. En dan ben je er alweer vanaf. Dan zoeken ze weer een ander. Sorry, hè? Hè? Nee, Hendrik, je komt vandaag niet op de crash. Hoi. Hoi, Minnie. Hoi, Bredero. Nou, ik ga vast naar Harry hier zo zitten. Ik ben lelijk een Harry, dat is binnen Koersensmet. Oh, dat heeft de pest vast goed, hè. Kom net bij Elvis voor. Ja, Jan is al zich goed. En Egon is een hele grote steun. Maar Hein en Lineke, die moet zich de onder de kop gaan. Nou, Minnie,
Rustig maar. Eén Harry kan ik wel alleen aan. Och, Pedro, hij dat wil doen. Ik heb de promo kats op. Zeg, Mini, ik weet nog van een leuk grepske. Een mopje, een kleintje. Een stekkelverken en een slang, hij die met elkaar kruist. Harry. And all this forever. Door onder heg, in ongewijde grond, door lag Mirjam. Nu is de ruimt. Kom maar even met, dan zal ik goed wezen. Hier is het. Ik ben niks, Binkum. Monkey wild speaker. Ons ma in de bocht. Willem, wel dat is. Mini. Mooi, Mini. Ben je lekker aan toeren met man zo'n trekker? Nee, wie gaat naar het café, hè? Even schroezassen en dan weer op toezaan. Och, kom dan voort langzaam. Koffie drinken, bij Alvi. Nee, daar hou geen tijd voor. 4 uur, hè? Biljart niet verpleeghoes. Wat mut, dat mut. Ja, Willem. Wat mut, dat mut. Nou, dag, Willem. Je komt toch allemaal weer langs? Tuurlijk, Willem. Ik kom toch altijd langs. Altijd. Mooi. Verdmans. Ja, nou, goed, goed. Doe en dan gaan, mans, hè. Erik, straks schiet je nog door die rotte staldeur heen. Laten we de boel hier een beetje goed achterlaten. Voor zover dat nog kan. Hey, kom op jongens, er is genoeg te doen. Erik, bel papa eens even waar hij blijft. Annette, Silver, willen jullie eventjes koffie maken? Oma kan ieder moment komen. Hé, hey, Patrice. Erik, papa is er al. Hey. Hey, koffie? Ja, hoort volk. Hé, hey, de nieuwe bewoner. Wil je koffie? Oh, lekker. Mooi. Ja. Monk, hey, is de koffie? Ja. Maar, die maakt me zo blij. Naam van Mirjam bij pa op het graf. Prachtig. Van Bredel moest ik mijn hoor verhoofd nemen.
En hij drinkt er een op. Dat moet helemaal er niet door. Waarom niet? Nou, is dit van nu af aan achter het schap. Ik roep mezelf. Ik loop uit Riedang in de zolderkleer. Goed zo, dan gaan we douchen. En je kunt hier ook wel blim logeren, hoor. Totdat Fenna erin trekt. Als ik erin trek, kun je ook wel blim logeren. Weet niet dat? Zo'n gramsteurig oud meisje. Zonder Willem is dat café toch ook niks voor u. En zolang ik met Jens in het vet heb, kun je hier misschien ook wel blim. Toch, Fenna? Alweer. Doe ik. Ga je mee? Gaan we de eerste lading wegbrengen? Ja. Wie gaat dat met? Je redt u er wat met, hè? Het komt slechter. Ma, het is melkbestiet. Ga je met naar de beest, Henkie? Ja, nou, dat doe ik. Lieve, je is zielig en alleenig zitten. Ik ben nooit alleenig.